Maurice Timmermans uit Kelpen-Oler is aan de beurt in de buitencup. Hij had al een paar keer in de finale gestaan van de Groot-Limburgse buitenkampioenschappen. En hij heeft nu besloten om die buitenton een keer aan de kant te schuiven en ons een muzikale buut te brengen. Namelijk als muzikale. Aandacht en mij zingen met Maurice Timmermans uit Kelpen-Oler. Kom, laat ons nooit zingen gaan, hoe vast de lof in Jezus staan. Hier ben ik geboren, gelukkig geboren. Kom weer, maar kom ook altijd weer. Terug naar het stadje van, terug naar het stadje van. Terug naar het stadje van plezier. Dankjewel. Wauw mensen. Wat gaaf dat ik hier in vol ornaat vurig mocht staan. Nou, vol. Nou, de meneer dat met de bril dat was me al voor de gek aan het hooien. Maurice, dik hebt geen hoor. De luis op die kop zijn dakloos. Nou, meneer, dat komt omdat ik te vroeg geboren ben. Ja, ze worden mam nog aan het scheren. Ja, en toen stok ik de kabbelboet te boord. Dus ik ben eigenlijk van begin af aan een muzikale. Geef me een onderwerp en ik zing erover. Liefde. Meneer met de bril. Uw liefdesleven in 2 woorden. Weet je wat er zit? Min wat? Min wat? Ja. Oh ja. Min wat eten we vanavond? Leefje van de man gaat door de maag. Min wat eten we vanavond? Zoete zin werd het knieën zo vandaag. Oh, mevrouw, zie ik dat goed? Zie ik bij je getreunke? Heb ik bij je de gevoelige snor geraakt? Kijk, dat mis ik nu bij mijn vrouw Linda. Hè? Ja, ik kreeg die snor nog niet geraakt, joh. Weet je hoe dat die met weglukt? Danny Vera. Oh, zit het? Dat vind ik zo'n lekker, goede zanger. Als ik dat zie, huur zingen, dan zit ik in een rollercoaster. Dan hoor ik het niet lang terug. Zeg maar, ja. Zeg, wat daar kan ik ook. Heb ik me hier dit Danny Vera pak gekocht en ben ik voor hem op de knieën gaan zetten. Ik denk, die keer is een naad. Kijk naar mij. Lieve schat, ik heb een vraag aan dich. Ben van boven kaal van hongerdig. Ik bedoel, ik niet zo hongerdig. Wat zuust u toch in mij? Trouwens, mijn eerste betaalje optreden, dat was op de 4 zoon van de anonieme alcoholisten. Ja, niks anoniem. De meeste kozig. Dat was er een die weet trouwens, Lei. Dat jubileum. Dat hij al 25 jaar geen druppel alcohol meer had. Dus ik denk, daar moet op gedronken worden. Hey, ha, ho, hey, daar moet op gedronken. En de jongens zongen allemaal met, hè. Dus ik vol erin. Loop naar de top toe, Lei. Neem wat te soepen, mij doet mij bier en whisky. Kom, schat, nog eens in. Want van bier en van whisky kreeg goeie zin, want van bier en whisky. Oeh. Kijk wat je ook allemaal door. Trouwens, weet je wie me ook door hoor? Ons pap. Die is erelid. Ja, die heeft er halve moeten drinken, joh. Om je een indruk te geven. Man duidt iedere week de boodschappen van paps statiegeld. 2 keer. Nee, maar ondanks alles is pap mijn grote voorbeeld.
Ik zing ook altijd voor pap. Ik heb een goddeloos geloof en ik hou van elke vrouw. En misschien ben ik geworden wat je helemaal niet wou. Maar papa, ik zuip steeds meer dan jou. Papa, een glas bier werd bij mij nooit lauw. Dankjewel. Vroeger had je alle artiesten groepjes. Ik ook. Mijn eigen Linda. Ja, en in het begin was het seks en drugs en rock and roll. Nu is het snacks, ugs en vetrol. Nee, dat leeg ik. Dat is niet waar. Nee, ik heb nog eens iets gehad met een tweeling. Huh? Wie dat echt uw traineel? Nou, Angelina had hier een tatoeage en Patrick had een snor. Of was het nu andersom? Ja, dat weet ik niet meer, maar Linda is de leefje van mijn leven. Het blijft me prikkelen. Gisteravond in bed nog. Zeg, zit het pak me eens lekker vast. Lepeltje, lepeltje. Ja, dan weten we mannen zat, hè. Laat mijn arm, moel vol hoor. Steven nek. En het leeft zoet, ze willen doorschuiven totdat er klik zit, maar... Het werkt nog even kallen. Hoe denkt ze aan? Ik zeg, die kent ze niet. Oh, zie je het? Weet ze wat ik nog eens lekker zou vinden in bed? Kama Sutra. Zeg, huh? Ik zeg, dat Chinees-Indisch vlees gerecht. Ik zeg, man, dat is mijn volste scherp. Ja, zeg, wat zou je lekker vinden in bed? Ik zeg, ja, een toe chips, maar dat maakt niet van dich. Nou, maar het had ik beter kunnen vragen wat ik niet lekker vind in bed. Kooi veut. Maar ja, het kan beter kooi veut dan als kooi bovenbeen. Anders heb ik eerder weer oorontsteking. Meneer met de bril, heb je al oorontsteking? Nee? Linda is de leefje van mijn leven. Zijn stem klinkt als muziek in mijn oren. Heavy metal. Zedere dagen hetzelfde liedje met dich. Die gitaar steekt op één, ik speel de tweede viool en hou ik op het trom en we zijn samen aan het spelen. Best voor het zingen de keer goed. Dit geldt meer van die gitaar dan van mij. Oh, maar door raakt je Linda mijn gevoelige snor. Ik zeg, heel stik nog wel van mij. Memke zegt het. Dich best en bliefs voor altijd mijn eigen kleine Daddy Vera. Want ik heb nog nooit, maar dan ook nooit, met een kleiner instrumentje gespeeld dus dat van dich. Ik zeg, oh schat. Ik zeg, ik heb nog nooit in een groter concerthal gespeeld dus dat van dich. Oh ja, nu heb ik nog niks meer voor u gespeeld, ja. Het volgende liedje wat ik wil spelen is, dat speel ik ook altijd bij opa en bejaardenhuis. Bejaardenhuis, de vergulde urn. Hoezo? De opa zelf zit altijd de gevulde urn. Maar ik geloof niet dat dat met volle verstand zit. Nee, iedere keer als ik terugkom, dan zit er wacht maar jong, dan roep ik oma even. Dan maakt je een hering met warm keersen. Morelle. Ja, en dan moet ik eens zeggen, ja maar opa, oma is toch al jaren geleden overleden. En dan kijkt ze me aan met zijn roer doorlopen labrador-uikjes. En dan zit er, oh echt? Dat mensen niet! En dan pakken we ze de Jägermeister en dan beginnen we te zingen. Ik begin. Zolang we nog in leven zijn. En opa, zolang ik iedereen nog ken. Zolang we nog in leven zijn. 1, 2, 3. Zolang we nog in leven zijn. Zolang leef ik met volle zin. Zolang we nog in leven zijn. Zolang we nog in leven zijn.
leven zing. Vastelavond is de tijd dat feesten zeker mag. Maar is dit nu niet echt het ganse jaar door mag? Dus blijf vooral verlachen, het leven is zo gaaf. Laat je nu niet afvlakken, schreef het ganse jaar al af. Zolang we nog in leven zijn, zolang leef ik met volle zin. Zolang we nog in leven zijn. Zolang we nog in leven zijn, zolang leef ik met volle zin. Zolang, opa, ik oma nog bemind.